skateboarden. Het is meer een soort verslaving eigenlijk. Het is gewoon het leukste wat er is om te doen. En ik denk ook dat Rotterdam de skateboardstad van Nederland is. Hier gebeurt het gewoon. Dit is het epicentrum van skateboarden. Rotterdam in je zin. Ja man, geen woorden maar daden man. Geen woorden maar daden, inderdaad. Met onze ogen soort van voor skaters was echt, dat zijn fucking landmarks, weet je. Dat zijn onculturele tories. Ik woon nu in Slingen, Rotterdam. Ja, ik skate naar de metro toe. Dan kom ik in de stad terecht. En vanuit daar gaan we gewoon weg naar andere spots. Ik ben Martijn en ik ben bedrijfsleider bij Skate Stroke. Vandaag heb ik gekeken. Ja, dat hoort. Ik denk dat de invloed best wel groot is, aangezien dat dit Skate Store Rotterdam en ook Left voorheen is eigenlijk altijd wel een beetje de hardwarewinkel van Nederland geweest. En ik denk ook dat Rotterdam op zich gewoon de skateboardstad van Nederland is. We doen het gewoon. Ja, voor mij. Ik heb net een tasje voor je neergezet. Heb je nog een beetje geskaten? Ja, keel. Drukje gezet? Ja, hey, flippy in die glazen bank. We hebben ook een aantal jongens op het team, zeg maar. En ja, een paar daarvan zitten gekoppeld. Een aantal films die uitkomen of die ermee bezig zijn. Ja, dat zijn gewoon de lokale jongens die eruit springen. En die je wil supporten door middel van ze spullen aan te bieden. Of in ieder geval goedkoop aan te bieden. Zodat ze optimaal gewoon kunnen doorgroeien met waar ze goed in zijn. From the block to the top, the bag is in the shot. Only had change now as we ain't running out of stock. Used to beg mom dukes for lunch money. Honeys used to rough up in the pockets was dust bunnies. Now what's funny? We came up and conquered. Even the future looking back from conquering. We're going to Nina Raad. Sowieso nog nat daar. Maar ik ga niet te lang gaan. Wij moeten ook nog skaten. Zonder skateboarden had ik echt niks. Wat ik nu heb, soort van. Het leven zou compleet anders zijn. Rotterdam heeft sowieso invloed op mij als mens zelf, toch? Dus als je skateboardt, uit jezelf ook. Je ziet ook aan mensen als ze skaten, soort van. En hoe ik ben, heeft Rotterdam van mij gemaakt, soort van. Dat zie je ook weer terug in hoe ik skate. Trying to put it on the low. Got a blunt too big. Try to get it with a hoe. Tell her fuck the bullshit, you know how it goes. Switch flows with these hoes, tryna take some photos. But oh no, I stay on the low low, acting smart, but you don't know. I'm getting money like grown folks, I'm in her tummy. She like, oh no, telling me to go slow. But fuck that, let me hit it from the back. After that, take a nap, wake up. First we fight, then we make up. All we do is fuck, we don't even make love. Me and two homies, we smoking, looking out for police. Scratching rollies, bitch, you know me, sipping water that ain't holy. And these bitches call me Tony, cause I grind like Montana. I climb the lyrical ladder, ladies' trousers, I'm getting better. She got aroused by looking at her sweater. Ain't no trendsetter, cause I do it better. I shine with my state of mind, it's all about the pleasure. No pressure, I'll calculate and measure my effort. Sub-Zero.
dat is ook een kindje werk. Bankje drinken. Ja, we waren gewoon een bankje aan het skaten en ja, ineens kwam een politie eraan en die zegt van, ja, jullie slopen het. Ja, tuurlijk. Toen ze weg waren, gingen we nog even door. Wat we bij Schouwburg hebben gedaan, ja, je hebt daar gewoon een heel groot plein met echt veel spots. Een bankspot, een beetje soort van kwarden, je kan zoals kwarden skaten en nog een rail daar. Beetje lange boardslides doen. In de skatepark doe ik zeg maar wel hetzelfde. Ik zeg maar wat, dan heb je een 4-treden trap. Maar op straat heb je een 16-treden trap. En normaal iemand die zit de trap om er vanaf te lopen of ergens op te komen. En wij zien dat gewoon als iets skatebaars, een muur, maakt niet uit wat. Je kan er altijd wel wat met je skateboard. Ik denk dat hier in Rotterdam, er gebeurt altijd wel iets op straat. Hier boeit je zwerk niet, die heb je sowieso als je hier woont. Hier heb je gewoon sties, klaar. Ik vind de Rotterdamse skate scene persoonlijk productief. Nou, misschien de meest bepalende en de meest toegankelijke en gemoedelijke skate scene van Nederland. Let's get down tonight. I think I might blow a whole pound tonight. So shorty hit me with the spot, and if it sound alright, then you know I'm in the house. Let the nigga run his mouth, it's going down on sight. I'm always down to fight. Ain't there for nigga in the wild. No bluff, ain't no touch when you're living in the wild. I was hidden in the crowd, ripping on some loud till I seen the sucker nigga dick licking on my style. Well, must have been the material linen. Whole night kept him in my peripheral vision. All I gotta say is the word and Imperials getting them word to my pops. I know Nick is known for serial killing, but back to the women, they trying to catch me slipping, so I gotta pack a max and stop venereal venoms from entering my system. If it ain't my mom's or my assistant, I cut them in the system. So tell me what